precies gezien de ervaring die we op les hebben opgedaan, waar toch nog gekozen is voor glas. En de ervaring daarbij zou ik zeggen, geen glas meer op evenementen, maar alles uit plastic. Ja, dan ben ik natuurlijk benieuwd naar die ervaring. Wat heeft u gezien? Nou toch, hè, dat na zo'n schietwedstrijden dan zie je toch ja, netjes uitgedrukt losgeslagen volk. Hè, dat toch, denk ik, mede door de drank zich zodanig gedraagt, hè, dat er duizenden glazen sneuvelen. Gewoon moedwillig. En dat verdient geen enkel evenement. En zeker een organisatie die heel veel moeite moet doen om het te organiseren. En uiteindelijk met de kosten en de ellende blijft zitten. Ja, want wat is het dan? Die ellende waar de organisatie mee blijft zitten. Als je in glas hebt getapt. Nou, we zijn dus gast op gronden van andere mensen. Hè. En zodanig moeten de mensen ook gedragen. Want dan moeten wij de rotje opruimen. We hebben dit jaar ook op paardenwegen gezeten. En stel je voor dat er straks glas blijft liggen en paardentrappen erin. En dan is het kostenaspect en de ellende natuurlijk niet te overzien.